Het is tijd voor een nieuwe Get Ready With. Elke maand volgen wij een nieuwe creatieveling. Vandaag sta ik hier aan het huis van Jonathan Medard. 2020, wat een jaar. Jeetje mina, o zo zwaar. Het begon reeds allemaal met die bosbrand. Geniaal. En ik ga eens zien of hij thuis is, want het zou heel kut zijn als hij er niet is. Helemaal, Ender komt erin. Ik was juist een ijskoffie aan het zetten. Alright. Ja. In twee van die schepjes. Dan gooi ik er dus water bij tot aan het randje. En dan gooi ik er ijsblokjes bij. Aangevuld met heerlijke sojamelk. Geen gewone melk, want anders krijg ik scheterij. En dat is de perfecte eerste. Kijk, nu gaat hij helemaal zo. Heel mooi. Ik heb op uw TikTok ook gezien dat je zijn glas kapot hebt gemaakt. Was dat per ongeluk of was dat voor de TikTok? Ik wou een story maken voor op mijn Instagram. Om aan te tonen dat ik heel graag ijskoffie drink. En hoe dat je de lekkere ijskoffie moet maken. Dus ik had een camera al een minuut daar gezet. En ja, ik was aan het roeren. Ik was goed aan het roeren en één keer brak de glas. Dus dat was echt mega toevallig. Maar het was wel content dat dat al uiteindelijk is opgeleverd. Klopt, content. Op je TikTok staat creatief breinst laat op hol. Ja, de dag brengt wel iets op mijn pad ofzo. Ik film gewoon redelijk veel wat er gebeurt. Dus je hebt nog niet nu een idee van deze TikTok ga ik vandaag maken? Nee. Ik heb er ook meerdere gewoon in het vooruitzicht staan. Die gaan zo'n concept bewaren. Alright. En dan kan ik gewoon elke dag eentje posten. Ja, als jij een idee hebt, schrijf je dat ergens op of niet? Ja, ik heb een boekje. Oh, wat kan je dat je doen? Kom. Okay. Dat is dus eigenlijk een boekje. Altijd als ik een idee heb, schrijf ik op zo'n post-itje. En dan smijt ik dat allemaal gewoon tussen zo'n boekje. En dan heb ik hier ook zo dat krantartikeltje ingeknipt van 2020 lied. Want dat was echt wel een topper. Dat was uw eerste virale video, zo'n beetje zeker? Of? Ja, nee, er was nog één die eerder was eerder viraal was gegaan. En dat zat er maar in. Jeetje mina! Ik ben begonnen op Instagram met filmpjes. Toen zeiden mijn vrienden, Jonathan, we moeten echt tijdens de lockdown op TikTok smeten. En toen kwam er een virale hit uit. COVID-19 was daar en toen pas kregen we het zwaar. Lockdown. Ik ga naar Tomorrowland. Ha, nee, ik blijf lekker thuis. Doe jij zo ook mee met de TikTok-trends en de hype? Zo, of? Nee, totaal niet eigenlijk. Echt niet. Ik probeer gewoon zo'n beetje content te maken wat relatable is, dat sowieso wel. Wow, dus je gaat nu niet de Renegades zien doen? Nee, tuurlijk. Ik ben geen Renegade. Maar ik ken hem zelf ook niet. Je hebt hier netjes opgeruimd precies, ja. Maar het is hier altijd wel netjes. Ik kan niet tegen een rommel. En wat is dit juist? Dat is een kastiket. Een tapijt van de IKEA. Dat was een samenwerking met Virgil Abloh. En ja, ik was daar wel nogal fan van. Er zit wel een leuk verhaal achter, want dat was een redelijk limited collectie. Dus ik moest kost wat kost dat ticket hebben. Trouwens, helemaal iets anders, maar waarom post je niks op YouTube? Het is echt al moeilijk genoeg om Instagram en TikTok elke dag te onderhouden. Vind ik persoonlijk. Wie vind jij nu echt goed bezig op TikTok? Caroline van Kooten. Nou, dit is helemaal niet van de drive-in. Wel, dit is de big drive. En Ilias van Oort. Sowieso. Ik wil dat jij een Fluo Vision aandoet. Maar alleen dat is kei belachelijk. Iedereen heeft een Fluo Vision aan. Echt niemand heeft dat aan. En natuurlijk Ander Scholtens. Daar was ik op aan het wachten. Die zijn top. Right, je hebt ondertussen je koffie gehad. Is het dan tijd om je klaar te maken? Exact. Kom, we gaan nu scheren. Wij gaan nu scheren. Geef je regelmatig, joh? Ja, toch wel. Zeker 2 keer in de week. En scheren of trimmen? Altijd trimmen, anders ben ik letterlijk een kind van 2. Hetzelfde. Nee, nou, heb je ooit al geëxperimenteerd met andere baardstijlen of zo? Eigenlijk niet, nee. Of nooit zo alleen de snor laten staan of zo? Nee, dat niet. En dat zou ik ook echt niet willen. Ziet er top uit. Toch? Super. Dan kijken we altijd eens in de spiegel of het allemaal in orde is. Damn. En dat is echt het geval, dus voilà, we kunnen gaan. Klaar om een TikTok te maken. Klaar om een TikTok te maken, het is ongelooflijk. Voordat we die TikTok maken, gaan we wel even de kip eten geven, want die hebben ook honger. Kijk, ik hoor ze al. Die is leuk, hè? Voilà. Zot gewoon. Nu kunnen we TikTok maken. Dus jij soms ook inspiratie op als je zo gaat wandelen buiten? Ja, eigenlijk echt vrij veel. Als ik zo gewoon thuis zit, dan komt dat zo gelijk niet echt. Soms kan je ook schapen tegen. Ja, soms kom ik schapen. Paarden, we hebben het hier allemaal in mijn dorp. Het is niet te doen. Wat gaan we juist doen? We gaan die challenge doen dat blijkbaar helemaal viraal gaat op TikTok. En dat is zoals schudden met je been slash gat, hè. Yes. Zoiets en dan ondertussen. Zo. Volgens mij ziet dat er echt niet goed uit als wij dat doen. Nee, inderdaad. Ik ga gewoon zo wat voorbij lopen en dan kijk ze. Hè? En dan staat hij daar als eerste. Ah, oké, is goed. Wacht even, kijken of dat goed. Jij gaat eerst daarop staan en dan doe ik weer zo raar van wat doe jij en dan later kom ik erbij. Stop, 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 stop. Nee, het is eigenlijk echt goed. Kijk. Stop,
Je moet creatief zijn voor een TikTok. Het is ongekend. Dat is wel leuk, ja. Alright. Die is mooi. Dat is een leuke TikTok geworden. Very nice. Die gaat viraal. Hashtag for you, hashtag for you page, hashtag jeetje midden, hashtag unit al midden. Uiteraard, uiteraard. Het is al een bepaald uur dat jij post? Nee, eigenlijk totaal niet. Ik maak gewoon de TikTok meestal al wel dagen op voorhand of zo. En dan post ik er eentje per dag. En dan hangt het er vanaf welke uur dat ik ze heb. Oké, cool. Maar wel elke dag één. Weet je op voorhand zo welke dat goed gaan doen en welke niet? Nee, dat is altijd een verrassing. Zijn er bepaalde dingen dat je al gepost hebt, dat je achteraf dacht van, misschien toch beter niet? Nee, eigenlijk niet. Nee. Ik post gewoon hetgeen wat ik leuk vind en als het er niet aan staat, dan moet je mij niet op mee abonneren. Alright, dus je staat wel echt achter je content. Ja, ja, maar perfect. Ik vind het zelf ook grappig. Dus. Zo hoort het, nee, perfect. Ja. Dikke nodig. Alright, ik ga zelf ook nog een TikTok maken natuurlijk. Dit is mijn top 10 irritante TikTokkers. Nummer 1, Jonathan Medaert. Ja, het is wel Medaert, ik kon het niet moeilijk doen. Medaert is dat ene met Jeetje Mina. Ja, met zijn ziek stomme Hollandse woorden en flappy en dat Hollands accent. Echt meer dan vervelend. Reet irritante yes. Ja. Dikke noorden. Ik ook een TikTok. Kan yes. In een draft zitten. Alright, we hebben onze TikToks gemaakt. Terug naar binnen, want het begint te regenen. Ja, het begint een vies weertje te worden. Hè. De hel breekt los. Zware dag. Relatief wel. Eigenlijk echt wel, ja. Het was een goede dag. In ieder geval heel erg bedankt dat wij u mochten volgen vandaag. Dus graag gedaan. Volgende maand een nieuwe aflevering van Get Ready With.